ballen in de gang. Zien, zo goed ken ik het al. Janne gooit de bal omhoog en vangt hem weer op. Nou ik, zei Tomke. Hij gooit de bal een eentje omhoog. Lacht Janne. Dat gooist niet echt. Oh, maar dat ken ik wel, roept Tomke. Nou gooit hij de bal heel hoog. Pets! De bal komt tegen het plafond aan en stuit op de grond. Hap, doet Romke. Hij het de bal in zijn bek opvangen. Wat knap, Romke, zei Janne. Maar Tomke is lilk. Vat, Romke, roept hij. Ik zou de bal vangen. Hij gooit de bal weer omhoog. Maar nou stuit de bal tegen de stoel aan. Hé jongens, niet in de kamer ballen. Cornelia komt de kamer in. Bal maar in de gang. Cornelia gaat bij de grote tafel zitten met een bakje koffie. Ze pakt de krant en leest. Pets, rinkelde kinkel. Cornelia vliegt overeind. Ze doet de deur van de gang open. Tomke, Janne en Romke staan in het hoekje. Ze zien naar de grond. Op de vloer luidt een grote vaas in een plasje water en in kleine stikjes. Oeps, roept Cornelia. Ik zou de bloemen in een container gooien. Ik had de vaas alvast in de gangdel zet. Maar ik wou het vergeten. Bist nou lilk? Vraagt Janne. Ja, zei Cornelia, maar niet op Jim. Ik ben lilk op mijzelfs. Voor straf moet ik nou zelfs de rommel opruimen. En daarna zullen wij met een ander buiten deur ballen.